Ja, en ik hoor jullie alweer denken, daar zit hij weer op zijn stoel. Ja. Dat is toch wel een favoriete bezigheid voor mij. Lekker voor de camper in mijn stoel. Ik wil niet zeggen dat ik vandaag niks gedaan heb hoor, maar we hebben gewandeld. We zijn het hele dorp door geweest. Ja, ja. Maar het was het eerste woensdag vandaag. Als jullie dit zien is het alweer een stukje later, maar op dinsdag en woensdag waren alle terrasjes hier gesloten. Nou ja, terrasjes. De wijnboeren hebben terrasjes bij hun huis. Dus we hadden gedacht, laten we vanmiddag even een paar wijnboertjes opzoeken voor de Vederwijzer. Het is tenslotte de maand september, oktober en dan komt de eerste wijn. En dat noemen ze Vederwijzer voor degene die dat niet kent. Een beetje zoete witte wijn, zeg maar. En ja, wij houden nogal van zoet. Dus ja, vandaag een heerlijke dag. Graadje of, ik kan het niet meer zien op mijn horloge trouwens. Het is nu nog 21 graden. De zon gaat net onder. Tenminste achter de berg, hij is nog niet onder. En nou, het was overdag een graad of 3, 24. Sterker nog, het was zo warm. Gewoon onder het luifetje wegduiken, zeg maar. Want anders was het te. Morgen weer rood verbrand, waarschijnlijk de benen. Nou, ze zijn al een beetje bruin, dus het is niet meer zo erg. Maar in ieder geval moet ik wel even vertellen. Het was weer moeilijk onderweg om een plekje te vinden. We staan nu in Kesten. Ook die plek kennen jullie van ons. Nou, het is eigenlijk voor Kestense begrippen erg druk hier. Wij staan nog vrij ruim, maar dat komt dat wij helemaal aan het eind gaan staan. Heel veel mensen die gaan, ja, ik weet niet, op een kluitje zitten. Waarom? Vraag mij het niet. Maar dat is een keuze van diegenen die dat waarschijnlijk leuk vinden om allemaal bij elkaar te zitten. Een druk hondenbereik hier. Het is de hele dag geblaf op je oor. We hebben 3 campers gezien. Oh nee, 4 zijn er. Die hebben 18 honden mee. Dus ook dat kan in een camper. We gaan straks even naar de wijnboer. Daar zijn we uitgenodigd. Toevallig kwam hij vanmiddag voorbij. En hij vertelde dat hij ging plukken. En ik zei van, maar heb je al Vederwijzer gedaan? Want die voorraad van ons is inmiddels alweer op. Ja, die kan je niet lang bewaren hoor. Dus die moet direct op. Dus als je een flesje koopt, direct optanken. Maar hij zegt maar, nee, ik moet vanmiddag dus plukken. Vanavond om 7 uur ben ik terug. Kom dan even bij mij langs. Dat is hier op 200-300 meter van de Camperplaats. En dan gaan we even een proeverijtje doen. Welke Vederwijzer of jij lekker vindt. Nou, dus ik ben heel benieuwd. Dat aanbod hebben wij natuurlijk aangenomen. En daar gaan we zo meteen naartoe. Oh ja, nog even terug. We kwamen uit Klussenraad. Had ik niet vermeld geloof ik in het vorige filmpje. Maar de regisseuse heeft dat eronder gezet. Maar deze kant op, het was bijna overal vol. In ieder geval, we wilden naar Minheim. En Piesport is ook zo'n favoriet plekje van ons. Allebei bomvol. En dan heb ik het niet over eind van de dag. Nee, vanmorgen om 11 uur. 11 uur, half 12, alles gewoon vol. Nou ja, je ziet hier ook, het is hier ook vrij druk. Dus het is overal druk in de Moezel. Dus ik moet even gaan bekijken wat we morgen gaan doen. Of we nog ergens een plekje proberen aan de Moezel. Of dat we gewoon ergens binnenland ingaan. Dat kan natuurlijk ook. Het blijft lekker weer de komende dagen. Dus, maar de Vederwijzer, die gaan we vanavond even ophalen.
vonden jullie deze vlugge vlog? Nee, Vlugge vlog. Even opnieuw. Kom, klaar. Deze vlugge vlog. Take two. Take two. Take two. Oh ja. Wacht, hij gaat nu aan. Take two. Take two. Wij sluiten deze vlog af voor Leonie en Gerald. Vonden jullie het ook zo'n leuke vlog? Ik wil ook wat zeggen. Oh ja. Abonneer je dan. En doe een duimpje. Tot de volgende keer. Doei. Doei.